Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute en Château Sint-Gerlach. U denkt misschien, ach, kaal is kaal. Dat is niet zo. Je kunt op verschillende manieren, met verschillende oorzaken, kun je kaal worden. Neem Danique. Die heeft littekens op zijn hoofd als gevolg van een operatie. En daardoor ziet het er lelijk uit. Hij laat zich helpen door het Hair Science Institute. En de methode daar, u weet het misschien intussen, die komt erop neer dat ze het achterhoofdhaar weghalen, aan de voorkant terugplaatsen en intussen groeit dan hier ook nog weer een nieuwe haar. Wat wil je nou nog meer? Haarvermeerdering. Het gaat dus om haarziektes in deze aflevering die kaalheid veroorzaken. Andy bijvoorbeeld heeft alopecia. Dat klinkt heel ernstig, maar is eigenlijk een ziekte die ten grondslag ligt aan bijna alle vormen van kaalheid. Andy Wouters, die al 1 behandeling achter de rug heeft, komt op consult in de kliniek in Maastricht. Neem plaats. Dan gaan we eens kijken wat het resultaat geworden is van de vorige behandeling. Ja. Bijna 9 maanden verder. Ja, het scheelt tussen. Jawel, maar je ziet dat hier aan, denk ik. Flinke hoeveelheid. 2400 grafts. Ruim 2400 grafts hebben we toen kunnen doen. En we hebben de voorzijde behandeld en een gedeelte van de kruin. Hoe heeft u het ervaren? Ik heb er eigenlijk niks van gemerkt. Ik ben na de behandeling naar de zaak gegaan, mijn mails gelezen. Goed geslapen, de dag erop gewoon terug aan het actieve leven begonnen. En mensen die het mij vragen, dan zeg ik het gewoon, maar ze vragen het mij niet. Ze zien iets, maar ze zien niet wat. Ze zeggen Ze zien dan een verandering dan. Dan kijken zo mensen die me dan al een tijdje niet meer gezien hebben van... Maar hier, er is iets met u, maar we zien niet wat. Okay. En dan, als ik het uiteindelijk zeg, dan zeggen ze van... Ah ja, dat klopt. Men vindt dat Andy's haardos er na zijn eerste haarstamceltransplantatie al een stuk beter uitziet. Maar hij wil toch graag nog een tweede behandeling. Waar liggen de wensen, zeg maar? Wat zou je nog bij willen? Kruin hebben we natuurlijk niet helemaal afgemaakt. Dit, de kruin. En misschien wat bijvullen nog. Bijvullen. Maar de haarlijn zoals die staat en esthetisch. Ja, persoonlijk, ik vind dat, ik ben nu nog natuurlijk jong, maar die haarlijn die blijft staan. Dus als we hem verder naar voren gaan trekken, gaat die op een gegeven moment niet meer bij de leeftijd passen. We zullen zeker weer een tweede keer rond die 2000, dat moet geen probleem zijn. En dan kunnen we de kruin sowieso helemaal vol zetten en dan zal er nog wel wat over zijn voor de inname. Andy wil in de spiegel weer naar een volle haardos kunnen kijken. Hij is met zijn kalende kruin en steeds groter wordende inhammen geen uitzondering. 80% van alle mannen boven de 40 heeft enige vorm van haaruitval. Dat is volledig natuurlijk. Je hebt geen ziekte, het is een natuurlijk proces. Maar zoals alle natuurlijke processen zijn ze heel moeilijk te beïnvloeden. Dan hebben we het over de mannelijke patroon van haaruitval. Oftewel in medische termen de androgenetische alopecie. Dus daar kan je niet zoveel tegen doen. Je kan wel medicijnen slikken, maar dat moet je voor je hele leven doen. Dus de enige manier om blijvend een resultaat te krijgen is of een haarwerk, of natuurlijk een pruik, of haartransplantatie. Een haarwerk is voor Andy geen optie. Hij is inmiddels in Maastricht voor een tweede behandeling. Eerst wordt zijn huidige haarlijn vastgelegd. Gaat hij weer? Vervolgens wordt zijn haar kort geschoren. Dat hoeft niet per se, maar zo kunnen de artsen effectiever te werk gaan. Er is een onderzoek geweest in Londen, in Engeland, waarbij dus de psychische achtergronden van, de psychische impact van kaalheid is onderzocht. En dan zie je dus eigenlijk dat 99% van alle mannen, als ze mochten kiezen met haar of zonder haar, toch dus eigenlijk kiezen met haar. En dan nog is het zo dat van die mensen die kaal zijn, een groot deel daarvan, een heel groot deel, de behandeling zouden willen ondergaan als ze het zouden kunnen veroorloven.
We zien steeds vaker jongere mensen ook. Hè, met 18 jaar, 19 jaar, 20 jaar. Die worden gewoon geplaagd, hè, door hun omgeving. Omdat ze kaal worden. Dan krijgen ze een kruintje of krijgen ze inhammen. En dan zien ze gewoon 10 jaar ouder uit. Zo. Ze zijn eruit. Ze zijn eruit, hè? Ik heb het gehoord. Dadelijk even terugplaatsen en wegwezen, hè. Mag nog wel eten tussendoor. 2101. Super, hè? En dan gaan we de kruin reconstrueren. Ja. We hebben genoeg in ieder geval, dus. Oké. Nadat duidelijk is gemarkeerd waar de haartjes moeten komen, worden de gaatjes gemaakt. De arts houdt hierbij de natuurlijke haargroeirichting nauwkeurig in de gaten. Gaat het? Ja. Dat is een vreemd geluid, hè? Als alle gaatjes gemaakt zijn, kan het plaatsen van de grafts beginnen. Zo, dames. Ik hoor dat het bijna klaar is. Ja, de laatste. Laatste gaan erin. Oh, mooi. En ik ga het nog even controleren. Zo. Nou, het ziet er keurig uit. Is het klaar? Mag overeind komen. En? Goed, hè? Voel je je goed? Ja? Hartstikke mooi. Dus even kijken, hè. Ja, het is eigenlijk de hele kruin helemaal volgezet. Tot waar we ertussen konden. En we hadden nog een klein beetje over. Goeie 100 om nog een randje naar voren te gaan ten opzichte van wat aangetekend was. Nog wat extra opgevuld. We gaan nog de laatste foto's maken. Ik krijg nog uitleg van de medicatie, de nazorg. En daarna controleafspraak. Ja. Dus mag je kiezen of hier of telefonisch. En dan natuurlijk na 9 maanden voor de eindcontrole wel weer hier. Oké. Yes? Goed. Mijn collega's gaan het verder afhandelen. Super. Bedankt. Hey, tot ziens. Oh ja. Goed herstel. Dank u. En als er iets is, we zijn altijd bereikbaar. Straks meer over Andy's behandeling. Eerst op naar Bas in de kliniek in Maastricht. Nou, het donorgebied ziet er echt keurig uit, hoor. Want ondanks dat er 2 keer behandeld is er echt niets aan te zien. In een eerder seizoen van New Beauty Looks zagen we hoe Bas een haarstamceltransplantatie kreeg. Dus je gaat hier een beetje... Dit is hetzelfde. Ja. En hier liep je oude lijn. Dus je gaat het... Ongeveer hier een centimeter naar voren. En hier wordt het dan steeds smaller. Ja. En hier ga je het wat en hier voller tussenin. maken. Ja. Inmiddels, een aantal maanden later, komt Bas op nakontrole. Welkom. Ja, dankjewel. Neem plaats. Dat is echt een tijd geleden, ja. Dat ik jou heb gezien. Ja, het is geen verslaving. Het is eigenlijk gewoon het einddoel bereiken om gewoon compleet te zijn. Ik ben nu 35 jaar en ik hoop dat ik gewoon tot mijn 60 jaar gewoon nog een beetje een haardoos heb. We gaan eens even kijken wat we bereikt hebben. Wanneer is het bij jou begonnen? Ik was 20 toen het al behoorlijk 20, dun begon te worden. En dan begin je er toch over na te denken. De stap erheen is heel erg moeilijk. Maar als je 1 keer eroverheen bent, dan je ziet het. Ja. En ik vind ook, de eerste dag dat ik hier kwam, ik voelde me op mijn gemak. En toch zenuwachtig. Maar de tweede en de derde keer kwam ik hier binnen. Het is net zo dat ik naar de kapper ging. En ik vind het wel heel erg super. Ja, goed te zien. En hoeveel moeten er bij mij nog bij, denk jij? Ja, qua donorgebied denk ik dat we rond 1200 er nog uit kunnen halen. En dat zou voldoende zijn om de kruin verder aan te vullen. Voor zullen we niet meer doen. Nee, je hebt van nature geen super dik haar. En dat past ook wel. En wat je natuurlijk ook moet realiseren is als wij een haarlijn neerzetten, die zetten we altijd ietsje hoger met een klein beetje inham. Want je bent nu nog steeds jong, maar over 20 en 30 en 40 jaar... Moet nog steeds jong zijn. Dan staat die haarlijn er ook nog steeds. Ja. En als je hem dan te vol en te laag en te strak neerzet,
Daardoor verstoor je eigenlijk het natuurlijke proces. Ja, dan komt er een dag dat je in de spiegel kijkt en je denkt, ja, dit past gewoon niet meer bij mijn leeftijd. Nee. Daar moet je een beetje voor waken. Dus ik zou de kruin doen. Ja. Mooi hè, om die foto's terug te zien. Ja. Hè? Dan weet je toch dat je hiervoor goed... ja. We gaan een datum prikken om het laatste stukje op te vullen. Ja, zou fijn zijn. En dan, dat is dan het finale deel, hè? Ja, dan gaan we het afmaken. Ga voor meer informatie naar newbeautylooks.nl. In de kliniek van Hair Science Institute in Maastricht zien we Danique. Hij is hier voor een haarstamceltransplantatie. Danique heeft het syndroom van Möbius. Daardoor worden de spieren in zijn gezicht niet of nauwelijks aangestuurd. Danique, heb je vanmorgen wel wat gegeten? Ja. Ja? Hiervoor heeft hij meerdere operaties ondergaan die hun sporen in de vorm van permanente littekens hebben nagelaten op zijn hoofdhuid. Vandaag hopen Danique en zijn ouders voor goed afscheid van deze littekens te nemen, zodat hij net als de jongens in zijn klas ook het haar kort kan laten scheren wanneer hij dat wil. Hij heeft er dan ook geen problemen mee dat het haar eerst wordt kort geschoren. Ja, mag je hoofd hierin leggen? Lukt dat zo voor jou? Ja. En je handen kun je of hier leggen of hier aan de zijkant, hè? Ik weet niet wat. Ja, prima. Ja. Danique, wat voel je nou nog? Beetje kietelen. Terwijl de grafts worden geoogst, kijkt Danique naar een spannende film. Nou, Danique. Ja, de grafts zijn eruit. Dus dat heb je super goed gedaan. En dan gaan we even kijken naar de plekjes boven de oren. Want daar komen straks de kleine haartjes weer in terug. We hoeven het niet te scheren, dus we laten het gewoon lang. Wanneer mag het wel scheren? Want als ik dit geschoren heb, Ja. moet ik dit ook scheren. Maar tot waar wil u het scheren straks? Helemaal van voor. Nee, ik moet dit zo. Kijk, Ja. ik kan hier niet dit kort en deze pluk lang laten naar voren. Dan kunnen we het beste nu doen. Maar kunt u dat met onze scheer? Ja, zeker, scheeroperatie? zeker. Ja, dan doen we het nu. De vader van Danique is kapper en weet wat er gaat gebeuren. Om straks niet aan de nieuwe haartjes te hoeven zitten, scheert hij zelf nog meer haren kort. Nou, Danique, we gaan met de naald hele kleine sneetjes maken en dan stoppen we de graft er direct in. Dat kun je een beetje voelen. Ja. Niet dat het pijn doet, maar wel dat ik op je huid aan het drukken ben. Ja. Als het wel scherp aanvoelt, moet je het direct even zeggen. Ja, goed. En dan stoppen we ook direct. Goed. Voel je dat het een beetje gek aanvoelt? Ja. Nou, dat is het. Maar je mag niks anders voelen dan dat. Goed. Ja. Nou, dat gaat hartstikke goed. Als je even wil pauzeren, geef het gewoon aan. Ja, goed. Dat is geen probleem. Dit is de stick-and-place methode. Dat gebruiken we bij littekens, mensen met brandwonden. En doordat we, normaal gesproken prikken we gaatjes. En dit is net even iets fijner. Hierbij wordt ook geen huid weggehaald. Normaal maken we met de naald van 0,5 mm kleine gaatjes. En dat hoeven we hierbij niet te doen. Dus de huid blijft gewoon intact en het kan heel snel weer gaan genezen. Super gedaan, jongen. Echt hartstikke knap. Kom maar rustig overeind. Ja. Ik vond het prima gaan. Kijk, zolang hij zich daar goed bij voelt. En hij heeft totaal nergens last van gehad. Dus wij gaan ervan uit dat hij in hele goede handen is geweest. Ja, uiteraard. Vanaf de tweede dag na de behandeling. Voor vertrek krijgt Danique nog wat informatie mee. De haartjes kunnen na de behandeling uitvallen tussen de tweede en de 8e week. Dat is heel normaal. Dat deel wat uitvalt, dat komt uiteraard terug. Dat gaat wel pas teruggroeien 5 tot 6 maanden na de behandeling.
Dus vandaar dat het eindresultaat ook pas na 9 maanden zichtbaar is. Het kan zijn dat het in 1 keer doorgroeit, maar het kan ook zijn dat er wat uitvalt. Naar steeds grotere erkenning, want jullie krijgen steeds meer erkenning. Ja. Dat zal in het begin misschien moeilijker geweest zijn. Kun je dat vertellen? Nou ja, wij zijn eigenlijk allemaal van een universiteit. Dus wij kennen dus een wetenschappelijke basis. En als je overtuigd bent op basis van die wetenschap dat de techniek werkt, dan ga je hem uitvoeren. Maar ja, we komen natuurlijk in een bepaalde cosmetische industrie. Hè? En dan, Die heeft geen goede naam, laten we eerlijk zijn. ja, precies. En dan bleek het eigenlijk een soort tweedehands autohandel te zijn. Nou ja, dat was mij totaal onbekend. Maar je kreeg het wel op je bord? Ja, we kregen het werkt niet en dit en dat. Van, ja, sorry, waarom zou het dan niet werken? En dan, nee, het werkt gewoon niet. Wat is de mening van hoogleraar dermatologie professor Neumann hierover? Er is natuurlijk veel meer aanbod aan behandelingen, smeerseltjes, wat dan niet. Wat zegt u over die markt van bestrijden van kaalheid? De gehele medische wereld, in de meest brede zin des woords, bestaat voor een deel uit huistuin- en keukenmiddeltjes. Misschien zelfs daarvoor kwakzalverij. En dan bestaan er uit behandelingen. Die kunnen met middeltjes zijn, met watertjes, met van alles zijn waar mensen in geloven. Maar uiteindelijk waar het in deze wereld om gaat, en dat is ook wat de overheid in de betaalde zorg van ons vereist dat we dat ook zo doen, is dat wij bewijzen dat een bepaalde behandeling effectief is. En daar is echt wetenschappelijk onderzoek voor nodig. En in dit geval is dat wetenschappelijk onderzoek ook verricht. En wat je bij zo'n behandeling moet doen, is dat je wetenschappelijk aantoont dat wat je oogst, dat dat uitgroeit. En datgene wat je claimt dat weer teruggroeit, dat het ook daadwerkelijk weer teruggroeit. En dat is wetenschappelijk onderzocht en dat is gepubliceerd in vooraanstaande medische tijdschriften. En dat is de manier waarop je dit soort dingen moet doen. Jullie zijn voor de reclamecodecommissie gedaagd. Dat is nog een hoger beroep geweest. Ja. En in beide gevallen, in eerste en in tweede instantie, kregen jullie gelijk. Wij kregen helemaal gelijk. We hoefden het toch niet eens uit te leggen, want we lieten het gewoon zien. Dit is een cliënt die we hebben behandeld. Mensen worden verstandiger. Mensen hebben internet. Die kunnen vergelijken. En tuurlijk op internet, ja, er zijn er natuurlijk heel veel collega's die beweren dat het nog steeds niet werkt. Ook allemaal smeerseltjes en watertjes en wat dan niet. Exact. Maar ook is eigenlijk van, omdat ze de techniek zelf niet kunnen uitvoeren, ja, dan zeggen ze dat het niet werkt. In het begin van deze aflevering zagen we hoe Andy zijn tweede behandeling kreeg. Charles ontmoet hem een paar dagen later tijdens een boottocht op de Maas. Ook Guido, die al veel eerder een behandeling onderging, neemt deel aan het gesprek. Ik praat met jullie beiden over Hair Science Institute. Jullie hadden haarproblemen. Hoe groot was jullie probleem? Mag ik met jou beginnen? Hoe groot was jouw probleem? Dit liep 2 centimeter naar achter. Dus die voorste haarlijn was 2 centimeter naar achter. En hier liep dat echt naar binnen met nog een inham hier. Heel gek. En dit liep ook helemaal naar binnen. Ja, en de kruin van achter, die hebben ze pas gedaan. Die was ook helemaal weg, stond niks meer op. Dus je moest heel slim eroverheen kammen en dan... Ja, allemaal naar voren zo en niet te veel gel. Wax in doen. In een eerdere aflevering van New Beauty Looks werd de behandeling van Guido al gevolgd. Hoe groot was jouw probleem? Nou, mijn probleem was zo groot. Ik werd op dit voorhoofd werd echt dun. Dus je zag echt plukjes haar dat er niet meer zat. Maar goed, heb ik 5 jaar mee rondgelopen. En op een gegeven moment ging het toch, ja, nee, ik moet er iets aan doen. Dus ja, ik ben echt behandeld. Na 2 behandelingen is dit het eindresultaat. Maar ik ben echt behandeld, dus niet in de kruin, maar op mijn voorhoofd. Er zijn er in de wereld, ik weet niet hoeveel, maar er zijn veel wonderbaarlijke behandelingen tegen kaalheid. Die je op internet tegenkomt en in televisiespotjes. Jullie hebben voor deze gekozen omdat deze niet alleen wonderbaarlijk is, maar het is nog goed ook. Hoe kwamen jullie tot die overtuiging? Ja, ik moet zeggen, ik denk in 2007 of in 2008 ben ik beginnen te zoeken naar een oplossing voor mijn probleem. Want ja, dat werd steeds groter. Heb ik van alle productjes gebruikt van de apotheker voor
40, 50 euro per doosje, erop spuiten, goed. Allemaal die toestanden. En dan... Er is een hoop nep in de wereld, hè? Een hoop nep, ja. Ja. Kost veel geld en je wordt toch kaal. En in 2012 ben ik heel toevallig in contact gekomen met iemand van Husky. En ik wist zelfs niet dat het bestond, die techniek. En in jouw geval, wat bracht jou tot de overtuiging van hier durf ik in de behandelkamer, niet eens onder het mes, hè, want het is geen eens een mes of operatie, maar een behandeling. Hier durf ik mij te laten behandelen. Nou, eerst was ik bij een concurrent geweest. Hè. Hij vertelde mij die snede achter in je hoofd. En dat zou je dus echt niet zitten. Ik ga me niet verminken voor wat meer haar op je voorhoofd. Dat ga ik dus niet doen. En ja, toen ga je toch verder kijken naar concurrenten. En ja, toen liep ik in Maastricht bij Institute binnen. En ja, die hebben een heel ander verhaal. Een heel andere methode. En dat trok me meteen aan. Ik denk, ja, dat moet ik doen. Nu interview ik jullie, en jullie vertellen daarover. Maar als morgen een vriend van jullie belt van ik heb een probleem, waar moet ik naartoe? Dan hebben jullie hetzelfde enthousiaste verhaal over deze behandeling. Ja, tuurlijk. Ja? Ja, zeker. Ze kunnen naar mij zien natuurlijk. En ze kunnen mij vragen, wat heb je... Want dit is, als ik er even aan mag zitten, Ja. ik kan hier gewoon aan trekken. Ja, Het voelt als totaal normaal haar. Ja. Dus als jouw vrienden je bellen van wat moet ik, stuur jij ze ook naar Maastricht? Absoluut. Zeg, ik heb jaren huiswerk gemaakt. Ik ben bij verschillende mensen geweest die transplantaties hebben laten doen en dergelijke. En die resultaten vond ik niet overtuigend. Ik had echt zo van, ja, je ziet dat is niet natuurlijk. Zo'n rechte lijn en allemaal mooi netjes op een rij. En een beetje gelijk het stratenplan van New York, hè. Zo en zo. En allemaal recht op recht. En die haartjes allemaal zo heel kunstmatig. En in jouw geval, jij bent hoeveel dagen geleden behandeld? 3 dagen. En je ziet nog een beetje korstjes, hè? Maar Ja. Een beetje, ja. Maar het ziet er niet uit als hinderlijk of pijnlijk of... Nee, want ik loop in de zon, ik doe mijn ding. Ja. Over 2 maanden een volle haardos. Ja, klopt. In deze aflevering zagen we een paar prachtige voorbeelden van echte haarvermeerdering. Mensen worden van hun kaalheid afgeholpen en krijgen echt haar terug. Geen wonder dus dat in een aantal buitenlanden er veel belangstelling is voor deze techniek. Het Hair Science Instituut breidt in het buitenland uit. Aandacht daarvoor in de volgende aflevering. Aflevering gemist? Ga naar rtlxl.nl. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute en Château Sint Gerlach.